Met nog van de Pingpong Tour 2017. We gaan het laatste rondje in straks van 27 kilometer lengte. Daar hebben wij een Bing. De Iljo Keijsen die zich nu op kop heeft gezet van dat peloton. 10 secondjes nog, ze zien ze komen. Het zijn vogels voor de kat. En deze mannen die weten dat hun liedje bijna uitgezongen is. Grijpel wil zich nog niet gewonnen geven. Nee, dat gaat niet zomaar gebeuren. De drie koplopers gaan hier dadelijk doorkomen. We gaan aan de allerlaatste ronde beginnen. Een rondje van pakweg 27 kilometer. Gaan de sprintersploegen het zo lang gesloten kunnen houden? Of gaan ze straks nog aanvallen moeten pareren? We gaan het volgen. Ze komen eraan minder dan 2 kilometer voor de passage zitten we. Laat je daar dadelijk lekker uit uw dak. Tony prikt maar het peloton met de mannen van AGDR. En de mensen hier bij de aankomstlijn komen. En die voelen dat de renners niet lang mee wegblijven. 8 secondjes nog. Slinkende voorsprong. Een hergroepering hangt in de lucht, zit eraan te komen. Misschien nog gevoerd door Iljo Keijsen. We gaan het allemaal beleven. André Grijpel kijkt nog een keertje om en hij zegt: kom, we moeten overnemen. We duiken daar onder. Maken tempo. Wij gaan zien, Kees. Ja, en de mannen inmiddels over de volle breedte van de weg. Maar de koplopers gaan lekker door. En het publiek laat zich zo dadelijk horen. Hallo mensen, langs je. Grijpel ligt aan de peloton op 100 meter. Met de mannen van Bora aan het scrollen, de mannen van Quickstep, de mannen van AGDR Lamondiaal. Ze zitten klaar. Achterstand nog slechts 9 seconden. Time coming behind. Only 9 seconds.
Last lap Denier Tour, ultimo Giro. We gaan een heel spannend slot tegemoet. Houden de sprintersploegen straks alles bij elkaar of gaan er nog mannen proberen door de mazen van het net weg te glippen? We gaan het uiteraard met veel belangstelling op de voet volgen. Ja, en die drie koplopers die zeggen wij geven ons zomaar niet gewonnen. Ja, ook de renners hier tussen de auto's krijgen de bel voor de laatste ronde. We zijn weer in de bevoorradingszone, maar daar is uiteraard niks meer te eten op dit moment. De buffetten zijn gesloten. Planaken met Lichthart die opnieuw gaat verdapperen. De man die een Denkeland kampioen van Nederland is doorgegaan door het centrum van Lanaken, waar we het vertrek hebben gehad. En daar komen ze aan, daar komen ze aan. Wie gaat het worden? Peter Sagan zit een beetje ingesloten. Hij gaat het niet redden. Het is Teuns die het gaat doen. Edward Teuns, gisteren tweede, pakt de zege in Lanaken. Lientje wordt gek. Edward Teuns wint vandaag. Ze hebben Lampard nog geremonteerd. Edward Teuns, gisteren tweede, nu bingo voor de sprinter van Trek Segafredo. Wat jammer voor Yves Lampaard, een geweldige strijder. Die heeft het geprobeerd en die heeft het geprobeerd om het af te maken. Gekomen. We hebben Dylan Groenewegen, we hebben natuurlijk Danny van Poppel, de man die 6 is geworden. We hebben Magnus Cornielsen, Sago, Bauhaus en Sepp van Maarten. Allemaal in de top 10, allemaal officieus voorlopig, maar voorlopig dus geen bonus. Allemaal mooi opgesomd. Ga nog even kijken, Kees, naar een beklijvend slot. Naar een ongemeen spannend einde van deze vierde rit in de Big Bang Tour. Waar Yves Lampaard het lange tijd leek te gaan halen. Hij ging de laatste kilometer in met 150 meter voorsprong. Maar die hellende laag. Moment, en hoe heet die vriendin van hem? Lien, gekend op Vlaamse wielerwegen. Wauw. Kijk eens hoe hij die snelheid daar uit die kuiten weet te schudden. Timmer Lier knapt tweede, ook dat is vaak hoor. Voor een andere jongen die stilaan mag. Zo'n koers, dicht bij huis, hoe voelt dat? Goed. Ja, dat is wel heel fijn. We slapen zelfs met het hotel. We slapen 100 meter van mijn huis af, dus dat is wel heel raar, maar ook wel heel speciaal. En uiteraard de grote winst in de Giro d'Italia. Hoe voelde dat aan toen je over de streep kwam en je dacht, ik heb hem gewonnen, de Giro? Ja, super, super mooi. Had ik nooit, een paar jaar geleden had ik dat nooit gedacht. Maar het is wel raar om te beseffen dat je een grote ronde wint. Ja. En uiteraard, je hebt de Giro dan wel gewonnen, maar meedoen in de Tour de France, hoe voelde dat? Ja, het had misschien wel gemogen hoor, maar ik denk dat het voor iedereen beter was dat ik dit jaar oversloeg. De Giro is al zwaar genoeg en misschien volgend jaar. En vandaag de hele ronde, de Big Bang Tour, hoe voelde die aan? En ook overal de gehele Big Bang Tour, hoe voelde die aan? Ik sta er tot nu toe goed voor. Nergens tijd verloren en een goede tijd heeft gereden. Dus ik sta nog kort in het klassement en de komende dagen worden eindelijk een beetje heuvelachtig, dus dat is wel mooi voor mij. En heb je al veel fans voor de deur gehad bij je huis? Een aantal ja, maar ik heb ze liever niet bij mijn deur hoor, maar hier vind ik het erg leuk. Hey, bedankt. Heel graag gedaan. We gaan samen aan het aftellen beginnen. Mensen, help mee. 10, 9, 4, 3, 2, 1. Ja, en dan zijn ze weg.
Ja, de startschoten los is ook topsport, dat is helemaal mooi. Sint-Uitgeleen, dames en heren, vanaf het Ton Dumoulin Bikepark zijn de renners begonnen aan een mooi karwei. Wanneer ze straks hier terugkomen, nog twee ronden van 38 kilometer te doen. En we hebben nog volop pittige hindernissen. Ga er maar lekker tegenaan. Je ziet hier al die juryauto's wegrijden, je ziet de ploegleiderswagens hier. Luc Gijzen aan boord. Hallo, u maakt een goede indruk. Ja, ik sta heel ongelukkig geparkeerd. De binnenkomst van de caravane op het Ton Dumoulin Bikepark gaat aankondigen. Hier inderdaad de mooie... Voor het testen, wanneer u bij zijn bord staat, even erop klappen uit van een zeven leiders. Daar komen we op de rijden, de Tour aan Pakkoorbierma. Gaan we kijken wat er allemaal in de aanbieding is. We gaan kijken wat we hier dadelijk allemaal gaan krijgen. Want we hebben de lokale parcours. Jan van der Vriesen heeft... Daar komen de kaaiers en die komen hier op de volle breedte van de weg. We gaan eens kijken wie hier het tempo allemaal maken. Dat zijn hier de mannen van Bora Hans Rohwer. Dat zijn de mannen ook van BMC Racing. Komen hier allemaal voorbij. Twee ronden op de rijden. De Tour aan Pakkoorbier. Tourlabs. Nummer 1. Oh, hier gepasseerd. Twee ronden kiekjes nog. Ze doen hier twee ronden van een klein groepje voor de eerste oversteek nog te maken. Maar gaan hier de rode vlaggen krijgen. En dan gaan we in beeld. Eerste politiek. En we krijgen stilaan renners heel dicht in de buurt van Leiden. De finish, die zegt ik ga niet wel. Hier is de commandowagen van de politie. Die maar dan. Aan de overzijde van de finish Sebastian Kees. Ja, ik zie ze komen en dat betekent dat Felix hier inderdaad de bel per hand kan nemen. En die borden zijn stevig genoeg. Oké, Philip Gilbert erbij, Brammetje Takking erbij. Hij is nu een aantal vis. Juist, we gaan hier kijken. Hier wordt het de peloton. Met Lars Boom onder andere in de gelederen. Ook Lars Boom zit dus op dit moment gevangen in de tweede grote groep. Grijpel daarin vertegenwoordigd in de top toe, of in dat eerste deel van het peloton, beter gezegd. Topreden Sagan, Yves Lampaert, Timo Rozen, Marcus Borchardt, het verschil ten opzichte van de groep Q loopt op tot 39 seconden. Snelheid op dit moment 43 kilometer, 660 meter. Vanin op kilometer op 3 voor de aankomstlijn. En Kunge gaat vandaag zijn groene binken leiderstrui verliezen. Een verdappering op dit moment bij Jasper Stuyven en Jantje Bakelaf. En we gaan eens kijken wat er gebeurt. Dames en heren, ook André Grijpel is vooraan vertegenwoordigd inderdaad. En dat betekent dat Van Poppel en Grijpel de rappenbroeders zijn samen met Peter Sagan. Ja, Grijpel die deze slag heeft overleefd tot nu toe. Dat is knap van André Grijpel. Laatste rechterlijn, laatste bom in aantocht. Laatste bom met die bijt op de tanden. Die voort de mond ver open. En zegt kom op met de zuurstof.
tweede sprint van het achtervolgende peloton op een secondje op 47. En Kuhn zit daarbij. Ja, die gaat wat tranen laten, Stefan Kuhn. Die is een trui kwijt. Maar kijk eens naar de vreugde. Daar. Van gisteren, die zit inmiddels achter de rug. En hoe verliep voor jou vandaag de koers? Goed. Ja, het was een mooie koers. We hebben als ploeg denk ik goed gereden. En in de finale konden we met een mooie groep wegrijden. Dus dat was wel fijn. Ja, over dat wegrijden gesproken. Ineens Lars Boom en Peter Sagan langs je neus. Hoe voelde dat aan? Sorry? Na dat wegrijden, ineens Lars Boom en Peter Sagan langs je neus. Hoe voelde dat aan? Nou, dat zijn gewoon concurrenten van mij. Dat voelt niet gek aan hoor. Maar het is mooi om met zo'n goede groep weg te rijden. En nadat hun waren gepasseerd, nam je niet het alternatief aan om te gaan sprinten ofzo? Nee, dat kan ik niet. Hey, bedankt. Yo. Ja, Kenny, ook u was vandaag aanwezig in de Bingbang Tour. Hoe voelt u die voor u aan? Ja, redelijk lastig met veel draaien en keren en redelijk veel wind. Dus een lastige dag. En ja, uiteraard deze etappe, hoe voelt u die voor jou aan? Ja, lastig. Het was niet echt mijn ding. Dus we zijn goed binnengekomen, dat is het belangrijkste. En jij als topsprinter, heb je ook een beetje gesprint deze etappe? Ik heb dat geprobeerd de eerste etappes, maar dat is niet echt zo goed gelukt. Dus nu komen er geen sprinten meer, maar het is wel goed voor de volgende koersen na de Bingbang Tour. En ik heb het niet echt goed kunnen volgen, maar was je vandaag ook in de kopgroep geweest? Nee, vandaag zat ik in het peloton en dan op het laatste peloton geschuurd in 2 of 3 stukken en zat ik in het laatste deel. Dus vandaag was niet zo'n goede dag voor mij. En uiteraard veel valpartijen, daar ben je gelukkig niet door getroffen? Ja, nee, ik ben recht gebleven. Dat is het belangrijkste. Bedankt. Alsjeblieft. Beetje koud geschoren. De koers is goed verlopen. Hè. Ik was mee met deze groep en ik ben blij dat ik daarbij zat. En hoeveel is het geworden? Of bent je dan niet? Dat weet ik niet. Ja, sta 11 of zoiets. Ja, ik weet ook niet. Nou, voilà. Tot morgen. Dankjewel. Van Vroenhoven, waar we hier ook nog een klimus checkpoint hebben voor de punten van het strijdklassement. Dus je hebt straks na de start om 11 uur. 5, 4, 3, 2, 1. Voilà! Start van de voorlaatste etappe met uw applaus. We zijn eraan begonnen. De voorlaatste rit van de Bingbang Tour 2017. Good luck for all the riders. Bonne chance pour tous les coureurs. Succes van de Maatrix Boys. We zien ze straks na 20 minuutjes in deze etappe terug. 13 kilometer ver straks. Wanneer ze terug op de brug in Vroenhoven worden verwacht. Voor de eerste Primus checkpoint punten van vandaag. De eerste punten voor het. Dus dat die een wave gaan uitproberen. De crashpunten en andere obstakels gaan zich hier met hun kolonnen melden terug in Vroenhoven. Waar
waar blijft de weg? Jaloers op zijn op een wagen, een Volvo wagen in dat kleurtje. Zometeen komen ook de renners in het vizier. Hier is onze aardwassier Koen Buijs, nog niks te melden, Koen. Lang meer op zich laten wachten. Onze commandowagen van de politie, altijd kort in de buurt van de renners. Het gaat zometeen gebeuren. In enkele ogenblikken gaan we de mannen in het peloton hun opwachting daar langs het water zien maken. Daar zijn ze. Lange sliert, of toch een groepje dat probeert weg te fietsen. De rest in aantocht. Hou je klaar. We gaan ze een warm onthaal geven bij hun tweede passage, tweede keer dat we ze te zien krijgen hier in Vroenhoven. Zijn mannen, zijn concurrenten in strijd voor de punten, voor de primusstrijd. Applaus voor de rest, dames en heren. In gestrekte draf, passerend aan de boog van het belang van Limburg. Succes jongens, richting Hoevelize. Tempo ligt al heel hoog, er wordt gevlamd. Alles wordt al op één langgerekte stier getrokken. Straks hoort u wel wie de punten heeft gepakt. En mocht u mee afzakken naar Hoevelize, dan begroeten wij u straks met veel plezier terug aan de streep. Een jongen met pech. Mannen van Verandas Willems Kreeland die gaan moeten depaneren. En nog mannen al verzeild geraakt tussen de wagens. Man van Kellendeel, die al gedepaneerd is geworden. Dat is Wouter Wippert, de vice-Nederlandse wegkampioen, die al tussen de wagens in is verzeild geraakt. U was een fantastisch wielerpubliek. De Bing Bang Tour gaat vandaag en morgen zijn laatste dagen in. Volg het op de voet, straks misschien via Sportza. Morgen richting Gerardsbergen van het Essen. Misschien bent u er graag nog een keertje live bij. Bedankt alleszins voor uw warm onthaal, voor uw enthousiasme. En misschien tot in Hoevelize, misschien morgen tot in Essen of Gerardsbergen. Dank u wel, bye bye, tot ziens. We hebben nog maar 37,8 kilometer te doen. Bij 31,5 krijgen we hier de doorkomst. Donc voilà également la formation qui se flore, qui apparaît maintenant pour la première fois en région qui continue à participer à ce match poursuite. Alors que nous entrons maintenant, voilà les premiers véhicules. Les premiers véhicules qui ouvrent la course. Preuve évidemment que nous allons bientôt percevoir la tête de course ici sur la place Roi Albert où sera jugée l'arrivée. 15h27 minutes. 56 secondes. Voilà la plaque de l'entrée à Hoevelize. Le coureur que nous allons découvrir d'ici quelques instants maintenant. Et nous prendrons évidemment l'écart entre le zone de tête et le peloton des favoris. À patienter. Et nous retrouverons Héron Pissard, le directeur de course, qui surveille évidemment les opérations du toit de sa voiture pilotée par l'ancien champion belgique, Sergi Van de Nantes. Alors qu'on est, on y croit plus trop. On y croit plus trop maintenant dans le groupe de tête. On perd vite vers ce quelque peu, on se retourne. Et on sait évidemment que c'est échappé sur le point. 500 mètres encore avant le passage du tour. Directement le Moussaroc. Voilà, ils sont déjà marqués. Le bel côté, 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 le
C'est le départ, c'est le retard moyen à l'entame du dernier circuit. L'accélération fait du peloton maintenant dans le mur Saint-Roch avec Peter Sagan en deuxième position. Alexis Goujard maintenant qui peine quelque chose. Avec donc Peter Sagan, Greg Van Avermaet dans son pillage. Yann Romelberg qui n'est pas loin. Comme des moulins également très très attrapés en cours du 35 de mètres d'avance pour les trois rescapés. Voilà, oui, malgré la double vainqueur de l'Espagnol sur les espoirs. Pour le but, notamment. Alors, tout à l'heure, eh bien, nous avons réimaginé des élèves et des open mors pour parler des clinics de l'âge. Avec Pierre dans son filage, Van Avermaet qui n'a pas raté la bonne échappée, Peter Sagan, très attentif également, Tom Dumoulin, un des plus costauds, ils sont là pour l'instant, donc principal victime, le deuxième du classement général, Bocnard, que l'on a vu tout à l'heure, relâché, disparaît également de la course de course, Philippe Gilbert, alors qu'il y a également bien entendu Peter Sagan, Greg Van Avermaet. Bien présent. Mais ils sont alloués aux trois premiers. Stelling voor aan de wedstrijd staat ook een harde druk van Nicolas van heeft voor de laatste 49 en een waakhond uit het Sunweb-kamp, mannetje van Dumoulin ook meegestuurd. Oliver Naasse nu met een poging, hij heeft nog wat goed te maken in het algemene klassement. Onze Belgische kampioen volgt op dit ogenblik op 42 seconden van de leider. Dus hij heeft op dit ogenblik zeker en vast nog een aanvalsvoor nodig op dit moment. Attack! Thomas Hugues.
business manager de Big Bang Belgique, de bien vouloir aider le nouveau leader à enfiler son bon maillot vert. Big Bang Tour, nouveau leader du Tour, Tom Dumoulin. Tom Dumoulin, qu'il faudra évidemment garder demain en point de mire. Redoutable rouleur s'il en est, Tom Dumoulin, nouveau leader. Et c'est madame Nathalie Borlon, l'échevine de la communication ici à Oufalise, qui lui remet également le traditionnel cadeau. Merci donc à madame Nathalie Borlon. Et c'est le moment choisi maintenant par Félix pour elle aussi se hisser aux côtés du nouveau leader, lui remettre les fleurs et la bise qui lui revient tout évidemment. Tom Dumoulin, nouveau leader du Tour. On les applaudit plus fort. C'est pas bon de l'applaudir. Tom Dumoulin. Peter Sagan. Voilà, il avait choisi à côté, il nous revient de l'autre. On applaudit plus fort encore. Peter Sagan. Peter Sagan, leader maillot bleu sur la route du Big Bang Tour. Peter Sagan, nous allons demander à monsieur Jonas Stas de bien vouloir, Captain of Cycling auprès de Lotto, de bien vouloir remettre le beau maillot bleu sur les épaules de Peter Sagan. Un maillot bleu qui compte bien ramener demain définitivement à Gramont. Voilà, merci à madame la présidente du CPAS, madame Catherine Fetten, elle aussi de bien vouloir apporter un petit cadeau à notre très sympathique et très chaleureux champion du monde. Et Félix maintenant, comme chaque jour elle le fait sur le podium du Big Bang Tour, va remettre également, comme il se doit, ils ont fait connaissance déjà depuis quelques jours, le champion du monde. Regarde, il a le maillot sur les épaules depuis le premier jour, meilleur professionnel, révélation cette année de Paris-Roubaix. On accueille comme il se doit le jeune coureur de la formation Sportland de Baloise, Piet Hallegaarde, qui compte bien ramener ce beau maillot de main à l'arrivée finale. Monsieur Johnny Vandenberg, spécial event officer, c'est Prigus Act, se charge évidemment d'enfiler, d'aider à enfiler ce beau maillot vert foncé sur les épaules du néo-professionnel Piet Hallegaarde, qui a souffert aujourd'hui mais qui a gardé cette belle vareuse sur ses épaules. Monsieur le bourgmestre, monsieur Marc Carpras, va à nouveau se présenter ici au podium auprès du jeune coureur belge pour lui remettre le cadeau de la ville d'Oufalise. Et nous retrouvons l'échevin des sports, monsieur Marc Noden, pour le cadeau Primus. Voilà, une belle collection de fut Primus pour Piet Hallegaarde, que l'on applaudit bien chaleureusement. Et Félix se joint également à Piet Hallegaarde. Voilà, 6 jours déjà qu'il ne se quitte plus. Les fleurs, les félicitations et les applaudissements du public.